2,5 weken heel hard gewerkt. En daarvoor ook heel veel voorbereidingen gedaan. Dus met die 2,5 weken is het niet helemaal klaar. Heel nieuw team hebben we opgezet eigenlijk. Er zijn maar de groep medewerkers die er zat was niet heel groot, dus die moesten we aanvullen. Ik denk een heel leuk team, dus ik denk dat ze hier met enthousiasme gaan werken en dat het een hele klantvriendelijke winkel gaat worden. Wat vind je ervan? Het is een hele mooie winkel. Pruttenkeus, mooie bloemenhoek, mooie koffiehoek. Dus ik hoop dat het een heel prettig succes is. En voor u is het mooi dat er best een winkel op het dorp is. Prachtig. Ja, heel mooi. Ik krijg het best in de stad, zo'n mooie winkel. Ja. Ja, echt heel mooi. Echt alles overzichtelijk en zo. Maar nee, wel, maar echt een hele mooie winkel. Een hele mooie winkel, ja. Moderner is het. Ja, want Jan is hier al jaren en jaren en het is altijd hetzelfde. En dan gaat het een hele moderne winkel. Vind ik wel mooi. De vloer is vernieuwd, er is een nieuwe CO2-installatie ingekomen, dus we zijn van het gas af hier. Dus toekomstbestendig. Maar ja, wat daar ook allemaal bij komt kijken en voor moet gebeuren is heel veel werk. Nou ja, alle leidingen zijn verlegd, foodserviceplein is opgezet. Nou, de winkel is gewoon helemaal spliksplinternieuw. Dus, en hij moest natuurlijk ook nog gevuld worden, dus dat is zo'n korte tijd, is best bijzonder. Hoe smaakt het? Oh, de koffie mag ik nog proeven. Lekker. En deze is echt super lekker. Het is een wortelcakeje, helemaal zo vers als wat. Ja, weer formidabel. Dus we moeten wel in wennen. Maar ik wens je deze nieuwe mensen een heel prettig succes.